O Hospital de Aruba está representado por una delegación de 5 personas y entre un dinanta cirujano Jan Ringers de Subana también te explica con una isla chiquita de Aruba por disfrutar de tour en tecnología aquí y sacar provecho de esa aquí. En het gaat eigenlijk alleen maar over de AI revolution of de healthcare revolution. En toen ik hier kwam dacht ik, ja, het zal wel weer. Maar na 1 dag ben ik er wel aardig overtuigd dat het veel harder gaat dan wij ooit hadden verwacht. De integratie van AI in ons healthcare ecosystem gaat ongelooflijk hard. Als de grote bedrijven die je net noemde zich ermee gaan bemoeien, dan is het blijkbaar wat. En dan is het bereik ook veel groter van al deze nieuwe tools dan ik dacht. En Aruba als een klein eiland, is het nog bereikbaar om AI te kunnen implementeren? Aruba gaat hier zeker van profiteren, want het wordt niet gepersonalized alleen of voor 1 klant of één. Het worden grote tools die iedereen kan gaan gebruiken. En als je kijkt naar bijvoorbeeld beeldvorming, de CT-scans, MRI's. Siemens is ook bezig met AI inbrengen in hun systeem. En dat krijgt Aruba net zo goed als iedereen anders. En wat is misschien nog de missing link om dit te kunnen beter van profiteren op het eiland? Nou, niet alleen op het eiland, de hele wereld heeft nog een uitdaging om van deze mogelijkheden echt te profiteren. Maar je voelt hier wel een enorme drive van iedereen die hier aanwezig is. Of het nou mensen uit India of uit Spanje of waar dan ook zijn. Dat iedereen wil heel graag involved zijn en ermee bezig zijn. Dus het leeft en dan is de volgende stap dat we het gaan krijgen. Natuurlijk aan het einde is het wel van belangstelling dat de kwantitatieve zorg voor de eiland zelf beter wordt van dit allemaal improvements. De zorg voor het eiland beter wordt. We hebben al hele goede zorg op Aruba, dat vergeet iedereen wel eens. We geven relatief weinig geld uit aan zorg op Aruba. Dat zou meer gaan worden, want mensen worden duurder en de zorg wordt duurder. Maar deze tools gaan ons ook helpen om de zorg te verbeteren voor wat we eraan uitgeven. La conferencia held aquí en Amsterdam sigue mañana y otro mañana y pues así aquí diferentes países rond el mundo está ser conocido con nos Isla Aruba también que está esfuerzo lo que está haciendo para lo cual está así un salud público en alcance de un tour y seguro uno más beneficioso para nos isla. Amita Marco Espinosa voor die Amsterdam, Holanda, para 24horas.com nos te promete noticia.